Het is voor mij heel natuurlijk dat ik als hier vandaag erachter kwam dat er een thema was. En om toch nog een beetje aan het thema te doen, ga ik iets doen wat heel onnatuurlijk is. Voorlezen van mijn telefoon, waar ik nog wat gedichtjes voor opgestonden. Een wat langere gedicht en een heel kort. 2 stromen land. Aan het eind gekomen, bij de mond van de rivier, haar zoetheid verdwijnt hier in het zoute. En dat zand waarvan ik als kind al luchtkastelen bouwde, laat ze achter zich. Nu en hier. Zij staat tot aan mijn droge lippen, toch dorst ik van haar nimmer nooit te drinken. Want wie van haar neemt zal voor zeker verder zinken, zal zichzelf stuk zien lopen op de klippen. In die diepte wil ik niet zijgen en verdwijnen, de vloed dwingt mij weer naar de haven. Tegen de stroom in opwaarts varen wil ik geen water maken waarop ik enkel mee kan deinen. Het land dat zij bevloeit kent slechts 2 stromen. 1 voor haar naar de ondergaande zon en 1 voor mij naar waar ze opkomt, bij de bron. Als ik haar bedding volg, zal ik daar dan komen? Ze danst, ik volg haar armen als ze kronkelt. Zacht water slaat hard op keien aan de kade, waaraan schepen liggen met opgelopen schade, door haar gebroken spiegel waarin maanlicht fonkelt. Oevers vol van kribben, door handen zo gemaakt, wijken dichter naar de bron voor grasland en rotsen langs de weg van de minste weerstand, tot daar waar haar dans ontspringt en zij de wolken raakt. Daar tussen hemel en aarde is ze helder als kristal, daalt ze glinsterend uit de hoogte, vangt en buigt zonlicht om tot regenbogen. Dan zal ze mij ook vangen, als ik vooroverbuigend in haar water val. Een heel kort gedicht, geschreven op het langste strand van Europa, ons gedeelde liefde van Schiermonnikoog, geschreven op de Balg. Menswording. Wat verwacht je dan van iets dat nooit een iemand is geweest, dat zich enkel zo heeft voorgedaan en zich als zodanig voortbeweegt? Wat dacht je dan van zieloos zand dat neergeslagen ligt, dat ooit ten leven opgeblazen zich nu naar zijn aard te gronde richt?